Goedenavond, zaterdag 17 juni. Welkom, fijn dat u kijkt naar Omroep Zeeland. Het nieuws vandaag in onze provincie. Goes staat vandaag in het teken van Roze Zaterdag, dat voor het eerst in Zeeland wordt gehouden. Roze Zaterdag is een dag waarop de acceptatie van de LHBTIQA+-gemeenschap in het middelpunt staat. We weten dat het in Zeeland, net zoals in sommige andere delen in Nederland, het nog best ingewikkeld is soms om hierover te praten. Maar als ik dan om me heen kijk en ik zie zoveel kleur, ik was vanochtend bij de kerkdienst, dan zie ik dat ook Zeeland ongelooflijk trots is op iedereen en dat iedereen mag zijn wie die is. Er worden zo'n 15.000 bezoekers verwacht op een dag waarop ook veel feest wordt gevierd. Burgemeester Margot Mulder benadrukt het belang van de dag. Het was hier nog nooit geweest en het is toch een feest, vind ik, vandaag dat iedereen mag zijn wie die is. En het is heel mooi om dat op Roze Zaterdag met elkaar te vieren. En ik ben ontzettend trots en blij dat het nu de Roze Zaterdag voor het eerst in Goes is. Maar ik vind het vooral ook heel mooi dat het voor het eerst in Zeeland is. De festiviteiten in Goes gaan nog door tot middernacht. De nominatie van Zeeland als culturele hoofdstad van Europa ziet het nieuwe provinciebestuur niet meer zitten. Voor Zeeland alleen zou het een hele grote opgave zijn. De opgave is te groot, de financiële kosten ook. De nieuwe gedeputeerde van Cultuur wil kijken of Zeeland kan aansluiten bij Gent, die ook culturele hoofdstad van Europa wil worden. Voor Zeeland alleen zal het sowieso een grote opgave zijn. Maar in een samenwerking met Gent, op al dat culturele vlak wat ze daar hebben, kan het juist heel goed passen. De cultuursector is teleurgesteld. Zeeland culturele hoofdstad moet de provincie op de kaart zetten. Dat is toch een unieke kans. Die moet nu aangepakt worden, denk ik. En ik denk dat er ook al veel culturele instellingen ook voor klaar zijn. Je zou op zijn minst kunnen onderzoeken wat is er voor nodig om dit te doen. En zo Zeeland op de kaart te zetten. Dus dat vind ik echt een minimale stap die je zou kunnen doen. Ondertussen zijn er ook andere steden die zich ook kandideren. Heerlen noem ik als voorbeeld. En we moeten zorgen dat de kaas straks niet van ons brood gegeten wordt. En Zeeland kan het gewoon. Je ziet bij al die Europese hoofdsteden, er gebeurt wat. Er gebeurt wat in die omgeving, er gebeurt wat in zo'n regio. Ja, ik denk dat Zeeland dat nodig heeft. Komende week zijn de eerste kennismakingsgesprekken tussen de nieuwe gedeputeerden en de culturele sector. Zierikzee was vandaag het decor van een bijzondere ceremonie. 40 nieuwe soldaten van de Nationale Reserve werden er beëdigd. Ze worden onderdeel van het bataljon dat vooral actief is in Zeeland, Noord-Brabant en Limburg. De eed die deze mensen afleggen is geen loze belofte. Alle beroeps- en reservemilitairen leggen de eed of belofte af. Dat is dan officieel de beëdiging waarmee je aangeeft ik beloof of zweer trouw aan de koning en aan het bataljon of regiment waar je bij hoort. Ik zweer trouw aan de koning, gehoorzaamheid aan de wetten en onderwerping aan de krijgstucht. Zo waarlijk helpen mij, God Almachtig. Wij worden ingezet bij crisisbeheersing, bij rampenbestrijding, bij humanitaire hulpverlening. Wij bijvoorbeeld moeten denken aan ondersteuning bij overstromingen, zoals in Limburg vorig jaar. Dan worden wij opgeroepen. We doen ook ceremonieel en we helpen bijvoorbeeld ook eens in de 2 jaar bij de For Freedom Awards in Middelburg. Met deze nieuwe reservisten erbij zit Zeeland op 75 mensen. Daar moet er nog wel wat bij om op sterkte te komen. Wij als Alpha Compagnie in Zeeland zouden gevuld moeten zijn met 152 mensen. We hebben nu 75 man en vrouw. Dus we kunnen iedereen oproepen die nog tijd heeft en denkt na dit verhaal van ik zie het helemaal zitten. We willen zeker naar een verdubbeling van het aantal van 75 toe. Met de eerste duik van het seizoen opende de kinderburgemeester van Noord-Beveland vanmiddag het buitenzwembad in Wissekerke. Dat er weer kinderen zwemmen in het bad is niet vanzelfsprekend. Want door een tekort aan vrijwilligers ging het dit seizoen bijna niet door. Voor al deze kinderen dat ik dan als eerste de duik mocht maken, dat vind ik super fantastisch. Er is erg veel water door de Oosterschelde gestroomd voordat we hier aan de slag konden en de zaak open konden stellen. Maar we zijn er heel blij mee dat we nu, zeker met dit mooie weer, aan de slag kunnen. Het is iets wat Wissekerke echt in het zonnetje zet. Want er is niet echt dat je denkt van oh, Wissekerke is echt superveel te doen. Maar dit is toch echt wel waar het hele dorp naartoe werkt, het hele jaar lang. Dus daarom vind ik het zo leuk. Er is dit jaar geen zwemles in het bad, omdat er geen instructeurs zijn. Wel heeft het Wissebad via advertenties een badmeester weten te strikken om toezicht te houden. Toch maar wat zekerheid te bieden aan de inwoners van Noord-Beveland en een vaste kracht in dienst te nemen.
Nou, ik ben best blij dat het weer voor de eerste keer open was. Want het is natuurlijk al best lang niet meer open geweest. Met dit warme weer is het wel lekker verkoelend en zo. Heb je het zwembad gemist? Ja. Ik vind het echt weer heerlijk dat het open is. Het is echt genieten hier zo. Lekker overzichtelijk. En mijn zoontje geniet er heerlijk van. Dus dan geniet mama ook, hè? Goedendag. Vanmorgen begon zo goed als zonnig en de temperatuur liep daardoor al snel op naar meer dan 25 graden. Hier in Vlissingen zien we vooral veel sluierbewolking. Deze nam in de loop van de middag steeds meer toe, maar de zon kon hier prima doorheen schijnen en met een zwak windje erbij voelde het vandaag toch best warm. Vanavond is er een kleine kans dat er een licht buitje vanuit België de provincie intrekt. En onder de wolken koelt het dan iets minder af dan de afgelopen dagen. Het wordt een graad of 18 vannacht. Morgen lijkt er toch echt een einde te komen aan de droogte. Er zijn meer wolkenvelden en er is kans op een onweersbui. Het blijft wel zomers qua temperatuur met 24 tot 28 graden. De echte buien die komen in de avond en in de nacht naar maandag. Dan trekt er namelijk een buienlijn over het land en daar zitten pittige exemplaren tussen. Met onweer, windstoten en ook kans op hagel. Maandag overdag lijkt dan verder rustig te verlopen. En dan krijgen we op dinsdag wederom te maken met pittige onweersbuien. Woensdag nog wel kans op een onweersbui, maar dan vooral in de nacht en de vroege ochtend. Na woensdag draait de wind naar het westen en lijken de buien buiten Zeeland te blijven. Een hoge drukgebied gaat zich dan aan het einde van de werkweek weer opbouwen boven onze omgeving en dat resulteert in rustiger zomerweer. En tot zover het korte nieuws en weer in Zeeland vandaag. Blijf kijken, zometeen gaan we naar Goes voor een verslag van Roze Zaterdag.